bij het Boeddhidijf vandaag. Mijn naam is Tashaini Saragosa. Vandaag in het nieuws. Boeddhidijf Bonaire heeft een dilemma. Leerlingen van Collegio Raya di Solo doen diepgaand onderzoek. Boeddhidijf Bonaire is onder de indruk van ons. En Boeddhidijf Bonaire gaat wat doen met onze adviezen. Wij beginnen met het dilemma van Boeddhidijf Bonaire. Meneer Paul Polen, general manager van Boeddhidijf Bonaire, heeft de volgende dilemma aan ons gepresenteerd. Eigenlijk wat wij zien, en dat is zeg maar iets van de laatste jaren, is dat heel veel oude mensen duiken. We zien eigenlijk bijna geen kinderen duiken. Wij denken van ja, wij hebben misschien een idee waar het aan ligt, maar wij weten niet waarom. Dus wij zouden eigenlijk aan jullie willen vragen van hoe kunnen wij als duiksector meer jonge mensen zeg maar, betrekken bij de duiksport. Hoe krijgen we meer duikers? Deze vraag te beantwoorden hebben de leerlingen van Collegio Raya di Solo een diepgaand onderzoek gedaan. Camilo, heb je meer informatie voor ons over het onderzoek? Ja, Tashani. Om te beginnen zijn we op bezoek geweest bij Boeddhidijf. We wilden zien wat Boeddhidijf te bieden heeft voor kinderen. Het allerleukste vonden we het zwembad en de hotelkamer. Die dag hebben wij gegeten in het restaurant van Boeddhidijf. Om te weten hoe leuk het is om te duiken, hebben we aan Boeddhidijf gevraagd om daar te mogen snorkelen. We hebben veel informatie gekregen over hoe zij het koraalrif op en neer helpen en verzorgen. Om erachter te komen wat grote mensen denken over duiken, hebben we juffen en meesters geïnterviewd op school. We wilden ook weten hoe jongeren denken over duiken. Daarom hebben we de kinderen van groep 8 van onze school geïnterviewd. Een andere groep heeft onderzoek gedaan op de website van Boeddhidijf. We hebben gekeken naar de prijzen voor snorkelen, duiken, overnachtigen en kidskamp. Oké, de dag naar jou, Tashani. Heel interessant, Camilo. Kenjur, heb je de resultaten van ons onderzoek? We hebben meneer Paul gevraagd hoe hij deze traject heeft ervaren. Meneer Paul heeft hiervoor een vlog gemaakt. Kijk mee. Hallo allemaal, ik ben Paul. Ik ben general manager van Boeddhidijf en wij hebben dit jaar meegedaan aan de Raad van Kinderen. Een van de adviezen was om te gaan vloggen en dat ben ik nu aan het proberen. Ik weet niet of ik het goed doe, maar ik hoop dat jullie het leuk vinden en de poging waarderen. Maar ik wil wel even laten zien waar ik sta. Waarom heeft Boeddhidijf een raad van kinderen? Onze organisatie heeft besloten om mee te doen dit jaar met de Raad van Kinderen om te kijken of we een oplossing kunnen vinden voor de vergrijzing die momenteel in de duiksector heel normaal is. We zien mensen steeds ouder worden en we zien dat er te weinig jonge mensen komen duiken. Dus we willen kijken of we dit een halt toe kunnen roepen en daar creatief mee om kunnen gaan. Dus vandaar dat we hebben gekozen om mee te doen. Ja, de reden waarom wij meedoen met de Raad van Kinderen is eigenlijk, of mijn persoonlijke motivatie is eigenlijk omdat ik als kind zijnde heb gemerkt dat ouderen ook nooit wilden luisteren. En nu heb ik dat zelf ook een beetje. Dus voor mij is het ook goed om nu weer naar de jeugd te luisteren. Dus ik ben blij dat ik in ieder geval daarin verander. Waarom is de gekozen dilemma belangrijk? Nou, het strategisch belang van het gekozen dilemma is ontzettend groot. Als wij niet meer duikers krijgen, dan betekent het dat je op een gegeven moment wel op kan houden als Boeddhidijf. Maar dat is natuurlijk niet alleen voor Boeddhidijf, maar dat is eigenlijk wereldwijd voor alle duikbedrijven. Dus als wij hier een goede manier kunnen vinden om dit op te lossen, zal dit ook wereldwijd de aandacht krijgen. Dus ik zie het met heel veel vertrouwen tegemoet. Wat heeft u zelf geleerd? Buiten dat de Raad van Kinderen een oplossing geeft voor het dilemma en het vraagstuk wat we hebben gedaan, merken we ook dat de Raad van Kinderen voor ons een hele grote sociale factor speelt. We zien dat het inderdaad de afstand tussen het bedrijf en de eilanders verkleint, dus dat is mooi meegenomen. Daarnaast zijn we erg blij dat we ook tijdens dit project onze koraalrestauratieproject onder de aandacht hebben kunnen brengen. Dus buiten dat we antwoorden krijgen voor het vraagstuk, heeft het nog heel veel meer toegevoegde waarde voor ons als organisatie.
Ja, tot slot wil ik eigenlijk iedereen die aan de Raad van Kinderen heeft meegedaan dit jaar op Bonaire enorm bedanken. We hebben ontzettend veel plezier gehad en ik hoop dat we hoge ogen gaan scoren tijdens de contest in Nederland. En ik denk dat we dat verdienen, want het is een prachtig initiatief, de eerste Raad van Kinderen op Bonaire. En dan met deze resultaten al, dat belooft nog wat voor de toekomst. Goed, terug naar jou, Tashini. Nu zijn we aangekomen bij het belangrijkste punt. Nu gaan wij de oplossing presenteren. Ik geef het woord aan Denia. Dankjewel, Tasha. Ik ben hier met meneer Paul Cullen, de manager van Boedidive. Hi, goedemorgen. Bon dia. Meneer Paul, wat gaan jullie doen met onze adviezen? Nou ja, we gaan heel veel doen, want jullie hebben ons flink aan het werk gezet. Dus we hebben eigenlijk heel veel ideeën gekregen, maar we gaan ons voornamelijk focussen op 3 ideeën. En dat is dan het eerste punt was eigenlijk dat jullie zeiden tegen ons van, nou weet je, we weten eigenlijk helemaal niks over duiken. We weten eigenlijk helemaal niks over koraalrestauratie. Dus we willen eigenlijk kijken om het idee verder uit te werken om op scholen meer voorlichting te geven. Daarnaast was een van de ideeën om kinderkampen te organiseren, waarbij kinderen zeg maar, op een speelse manier kennis kunnen maken met duiken. En daarnaast, en dat is eigenlijk het grootste idee, is kijken of we een persoon kunnen vinden die ons het komende jaar wil vertegenwoordigen als Boedidive vlogger. En kijken of we dan die persoon kunnen volgen tijdens duikactiviteiten en dat we zo die boodschap de wereld in gaan zenden. Dus daar gaan we mee aan de slag. Welke processen binnen de organisatie worden door de adviezen beïnvloed? Nou, ik denk dat voor ons het lastigste is dat wij niet zo gewend zijn om nu met kinderen nog te werken. Dus dat is iets wat mijn personeel eigenlijk niet op dagelijkse basis doet. Dus dat zal zeker iets zijn waar ze aan moeten kunnen wennen. Wij doen het wel 1 keer per jaar, maar ja, we moeten dat natuurlijk veel meer gaan doen. Dus voor hun zal dat vooral even wennen zijn, maar ik weet zeker dat ze dat wel kunnen. En hoe gaan jullie de adviezen zichtbaar maken? Nou ja, wat we eigenlijk van de week al hebben gedaan, zijn we bij jullie in de klas geweest. Hè, en dan hebben we de eerste ideeën eigenlijk aan jullie teruggekoppeld. En die liggen nu weer bij jullie om feedback op te geven. Vervolgens, als dat allemaal klaar is, dan willen we eigenlijk kijken van is het goed zo? En dan gaan we er gewoon mee aan de slag. Komt het op de website en gaan we naar buiten toe. Welke afdelingen of mensen gaan met de adviezen aan de slag? Nou ja, wat ik al eerder zei, de duikschool, die moeten heel hard aan de slag. Want die moeten met jullie en met de kinderen gaan duiken in de toekomst. Dus die zullen heel hard aan het werk moeten. Maar daarnaast is ook de marketingafdeling ook nog heel hard bezig. En natuurlijk onze familie zelf ook is druk bezig om te zorgen dat we in ieder geval iets doen met de adviezen. En dat we spijkers met koppen kunnen slaan. Weet u al hoe jullie dit gaan terugkoppelen aan ons? Nou ja, we gaan zoveel mogelijk met jullie contact houden. Dat heb ik gisteren ook in de klas beloofd. Hè? Want ik zeg al van, jullie zitten nu in groep 7, maar volgend jaar zitten jullie in groep 8. En dan kan het best wel eens zijn dat ik hier nog een keer jullie mening wil hebben. En dan heb ik met juffrouw Brenda afgesproken dat ik jullie gewoon weet te vinden. Hebben jullie al plannen voor een vervolgtraject? Ja, zeker. Volgend jaar zijn wij weer van de partij, want we zijn heel erg blij met de eerste Raad van Kinderen. En volgend jaar willen we eigenlijk gaan kijken hoe we meer lokale mensen in de duiksector werkzaam kunnen krijgen. Dus willen we gaan kijken hoe we van duikinstructeur en divemaster een echt beroep kunnen maken. Net zoiets als automonteur of bakker, want dat is momenteel hier niet. Dankjewel, meneer Paul. Zo, Tasha, je hebt gehoord. Boedidive heeft veel te doen met onze adviezen. Terug naar jou. En kijkers thuis, ook jullie bedankt voor jullie aandacht en tot een volgende keer. Ajo!